Waar is mijn goed? Huh? Nou staan ze met een bik vol tanden. Ik vraag, wat? Sta stil! Ja, ik heb je wel zo'n meisje. Nee, moren. Ik is nog fucking moeg van jou, zo moren, man. Waar is mijn goed? Kijk je? Ik denk iets even staan voor mij. Want ik voor jou laatst week gezegd, ik zie niet wat dan in die straat te minik. Ik zie niet wat dan. Ga piepen zat. Ik ren kaki. Dan zie ik nog zo'n klein lekker want ze altijd zo rond gaat, maar de rond gaat zit. Ik voor jou poes, ik vind die. Ik schiet jou frik. Wat is het van mij? Ik schiet jou frik. Maar dan ga je nog een laatste kans schieten. Het zijn die moren met goed eten. Wat is het van mij? Fok, ik ben gefriet. Ik zeg, fok, ik ben gefriet.